Ed Vroeger sinds afgelopen, laat ik zeggen, tweede helft van 2010 al op zijn plaats begon te vallen. Maar die geweldige reis werd ingezet naar Great Eccleston, de kwalificatie voor het Europese kampioenschap. Deelname aan het Europese kampioenschap op het laatste moment afdwingen en het dan naar je hand zetten, dat is zo lekker hè. Nou, daar hebben die heren zich uitgebreid de kans kon geven daar wat te genieten. Vervolgens in Zwolle gereden, toen wat problemen met de turbo onderdelen door de intercooler heen. Door de intercooler heen inderdaad, via een spruitstuk in de cilinderkop bovenop de zuivers. En we een hoop werk moeten doen om de combinatie weer zo te krijgen. Maar wat was die vanmiddag snoei en snoeischerp. Deze Ed Vroeger en nu dus een gastrijder. So, in English, we have not the driver as usual who is walking away now from the track.